Dan een bijzondere oproep van de Amerikaanse ambassadeur in ons land. Hij haalt vandaag voor onze camera hard uit naar China en waarschuwt dat we op moeten passen met de hulp die China nu aanbiedt. Hier tussen de ambassades van veel andere landen zit ook de residentie van de Amerikaanse ambassadeur in Nederland. En voordat we naar binnen gaan, het is wel goed om te weten, hij belde ons zelf omdat hij graag zijn verhaal wilde doen. En dat is niet zonder reden. Deze beelden gaan de wereld over. Het zijn de Chinezen die hulpgoederen komen brengen. Já jsem velmi rád, že za námi vidíte výsledek snahy. We are all in this together. And I'm convinced that when we work together, we will all become stronger. Srbija to ne sme da zaboravi. And we shall prevail. Thank you. En dat terwijl Amerika vooral bezig lijkt te zijn met zijn eigen problemen. You know, shipping a few masks, shipping some doctors into some countries, that's not global leadership. It's very much appreciated that China is contributing because the last thing that they contributed on a global basis was this pandemic. But it's not their fault, right? Well, it came from there. En precies dit is ook wat president Trump nu al weken roept. I talk about the Chinese virus and I mean it. That's where it came from. De Amerikanen speelden natuurlijk altijd de hoofdrol op het wereldtoneel. Nou, wat je nu ziet is dat de Chinezen bij deze crisis eigenlijk voor het eerst die rol overnemen. En je merkt dat de Amerikanen daar tandenknarsend naar kijken. What the Chinese are engaged in is a PR campaign for the mistakes that they made 4 months ago. Het gebeurt niet elke dag dat je uitgenodigd wordt door de Amerikaanse ambassadeur. Maar nu China zich zo duidelijk profileert, voelt hij zich geroepen om zijn kant van het verhaal te doen. They can take all the credit they want for 600,000 faulty masks. For the masks that they ship from other parts of the world that come in that don't perform the way that they're supposed to or are unsanitary and those kinds of things. But you know what? In this time of crisis, we are thrilled that China is maybe stepping up and assuming part of this world global responsibility. We hope we see a change. Het gebeurt niet vaak dat een ambassadeur zich in zulke harde bewoordingen uitlaat. Toch kiest Piet Hoekstra nu bewust voor de aanval. It looks like you feel threatened by China. No, I'm not threatened by China. Really? No. I'm fully confident in America. But why does it bother you so much? It doesn't bother me. I think it's important. It looks like it bothers you. You know, what bothers me are your questions. Okay? That's fair. Okay, what bothers me is your questions and saying that what America's doing is all framed by China. I'm sorry, since our history, this is who we are. But if you really believe this, why are we here? We think it's important to tell the Dutch, if they're interested, about America's continuing story and continuing commitment. Er is de ambassadeur veel aangelegen om zijn punt te maken. Vooral ook omdat hij het idee heeft dat China niet eerlijk is geweest. They should have been more transparent, more open when this thing first developed. Think of the impact that we could have had globally if we would have had more accurate information sooner. Maar daarmee gaat hij voorbij aan de situatie in zijn eigen land, waar de crisis ook compleet onderschat is. It will go away. Just stay calm. I hate to say this, but it's true. We are now the epicenter of this crisis, right here in the nation's largest city. Things are going very well, as you see. It's been very strong. You know, Donald Trump downplayed the seriousness of this crisis for weeks. And as a result, this virus will hit all of us harder than it otherwise might have hit us. And again, nobody could have known a thing like this could happen. Terwijl in Europa en de Verenigde Staten de crisis op het hoogtepunt is, doet de Amerikaanse ambassadeur een oproep om vooral niet te veel te verwachten van China. If you want face masks and you say that is our salvation, great. If you want a cure and you want a commitment that says we are there each and every day, I'm going to stand there with onze echte vrienden, the Dutch and the Americans. We can be trusted and we're going to work together.